Het is de inkom van het dorp. Warmer dan dat kan je niet meer hebben natuurlijk. Hè. We staan hier al bij het bord waarop staat Westdorpen, het warmste dorp van Nederland. Dat is een Facebookpagina. En wat voor pagina is dat? Dat is een pagina die tracht om eigenlijk op een positieve en warme manier allerlei activiteiten in beeld te brengen uit de regio. Maar ook de verenigingen, ondernemers, kunstenaars, vrijwilligers, eigenlijk alles en iedereen. En wanneer en waarom zijn jullie daar precies mee begonnen? We zijn daar, ik denk 12 jaar geleden mee begonnen. Tijdens 200 jaar Zeeuws-Vlaanderen. We kregen toen de kans, elke kern, om zich in beeld te brengen, om zich te profileren. Koewacht, Vlas, Filipien, Mossel. Maar dan kwam de vraag van, wat gaan we doen met Westdorpen? Het was ook een zomerse dag, een zomerse periode. En toen hadden we zoiets van, het warmste dorp. Het kwam echt in koppen van letters, kwam het toen in de krant. Westdorp is het warmste dorp. En dan zijn we daar voluit voor gegaan. Westdorpen, het warmste dorp van Nederland. Hadden jullie ooit kunnen denken dat het zoveel impact zou hebben? Nee, totaal niet. Totaal niet. Maar voor ons was het een integratieproject. We waren hier toen eigenlijk komen wonen. We waren bij de Dorpsraad. We leerden het dorp, de omgeving kennen. En we kregen ergens de vraag van, is hier wat te beleven? En toen hadden we zoiets van, we gaan het in beeld brengen. We gaan aan de slag, we gaan foto's maken en we gaan zien waar we uitkomen. Maar nooit gedacht dat dit het resultaat ging zijn. We kwamen net een passant tegen die gelijk al zei, waarom stoppen jullie? Het vind het zo jammer, jullie doen het zo goed. Ja, ook mijn vraag, waarom stoppen jullie? Het is mooi te stoppen op een hoogtepunt. Maar ook, eerlijk is eerlijk, het is ook intensief. Het is een periode die we koesteren, die we omhelzen met alle kansen die we gehad hebben. Maar het heeft ook echt wel een impact gehad op ons leven, op ons sociaal leven. Wat we heel graag gedaan hadden. Maar nu hadden we zoiets van, kijk, weet je, we ronden af. Het is mooi zo. Ook het stoppen heeft dus heel veel impact. Had je dat verwacht? Nee, dat had ik niet verwacht. Ik had het niet zien aankomen. Ik dacht van mensen hebben het leuk gevonden en oké, dat was het dan. Maar blijkbaar zijn er heel veel reacties dat mensen het ontzettend jammer vinden. Ook veel dankbaarheid in de berichten. Dat is hartverwarmend. Waar zijn jullie het meest trots op als jullie terugkijken? Heel veel, maar ik denk achter ons. Dat is echt wel heel super tof dat het dorp... Want eigenlijk hebben wij daar niet zelf voor gekozen. Maar vanuit de gemeente en de dorpsraad is aan de kans gekomen om die thermometer daar te zetten. En ja, we hebben zoiets van... Super gewoon. Allee, en het is zijn logo, want hij is de kunstenaar, als ik het zo mag zeggen. Dus we zeggen soms van zijn grootste kunstwerk staat hier gewoon. Neemt er iemand het stokje van jullie over? Dat is een moeilijke. Voorlopig niet. Dus voorlopig valt echt wel het doek. We hebben wel een samenwerking met het Zeeuwsarchief. Dus daar zitten nu al een groot aantal foto's daarin. Zijn ook te bekijken of op te roepen. En daar maak ik nog wel de bedenking van kan er een overdracht zijn dat toch de beelden die we ooit gemaakt hebben, dat we daar toch iets mee kunnen doen, dat ze niet verloren zijn in de tijd, maar dat daar toch een archief, een naslagwerk is voor iedereen die ter beschikking komt.